De grote zaal van het gemeenschapshuis Den Binger in Mijl is aangepakt. Er is een nieuwe vloer gelegd. Eerder werd er een nieuwe vloer in de rest van het gebouw gelegd. De renovatie aan de binnenzijde is hiermee voorlopig afgerond. Wat je eigenlijk nu ziet is eigenlijk de nieuwe vloer. We hadden een houten vloer, zeg maar, een parketvloer, waar op zich ook heel veel mensen wel mooi vonden. Maar die was niet praktisch. Zeg maar in onderhoud, maar ook bij evenementen met natte bier en zo. Vaak een probleem om hem te onderhouden. Het was ook al links-rechts al slecht, dus die hebben we vernieuwd. Voor de rest hebben we de zaal geschilderd, als je ziet. De bruine kleur is weg, het is nu steengrijs geworden. We hebben sowieso veel grijze tinten in het hele gebouw eigenlijk. Steengrijs, antraciet. Je ziet ook een beetje wit. Je hebt misschien dat logo van Abbey Road achterin. Radiatoren wit en dan in combinatie met ook zwart. Ja, wat chicere uitstraling, meer van deze tijd. 2 poorten. Hier links een en daar achter die andere poort daar aan die kant is voor de harmonie. Want we hebben deze berging gebouwd voor opslag voor onszelf. En dan met name tafels, stoelen. En ook wat spiegels, zeg maar. En aan de andere kant voor de harmonie. Dus dat, in de oude situatie moest de harmonie, zeg maar, altijd naar de kelder toe om hun spullen te pakken. Dat hoeven ze nu niet meer. Nu kunnen ze gewoon in de berging de spullen pakken. Wat we ook gedaan hebben, zijn akoestische elementen ophangen aan het plafond. Dus we hebben het hele plafond volgehangen met 144 panelen. Om vooral wat de nagalmtijd, zeg maar, wat terug te brengen. Want die was in de Binger echt gewoon een probleem. Hier in Mijl sprak eigenlijk iedereen al jarenlang over de slechte akoestiek van de Binger. Dat had eigenlijk vooral te maken met een nagalmtijd. Die was 1,75. Ja, dat is gewoon te hoog. We hebben hem nu teruggebracht naar 1,2, 1,3 ongeveer. En daarnaast zijn de plannen nog niet allemaal verwezenlijkt. Het geluid staat nog op het verlanglijstje. In de zaal zelf, grote zaal, willen wij uiteindelijk nog gewoon een fatsoenlijk geluidssysteem gaan ophangen. Daar zijn we nog mee bezig met subsidieaanvragen, want dat zat niet in het subsidieverhaal bij de gemeente Pelemaas. We zijn nog via externe fondsen aan het kijken of we dat geld bij elkaar kunnen krijgen. Maar uiteindelijk willen we hier ook gewoon een basisvoorziening geluid, dus een line array systeem waar we op in kunnen pluggen en dat we gewoon heel veel dingen zelf kunnen gaan organiseren. De gemeenteraad ging in maart akkoord met een investeringssubsidie van maximaal €393.700 voor Den Binger. De komende weken wordt het dak klaargemaakt voor eventuele zonnepanelen. En ook krijgt de Ketter, het jongerenhonk in de kelder van de Binger, een nieuwe invulling voor kinderen vanaf 4 jaar. Die ruimte die gaan we nu wel klaarmaken weer voor andere jeugdverenigingen in Mijl. We denken dan met name aan Jong Nederland, tiener-events. De Vengneuzen, dus de jeugdcarnavalsvereniging, kindervakantiewerk. Dat zijn eigenlijk verenigingen die we eigenlijk onder in die ruimte dadelijk willen gaan huisvesten. Daar zijn we over in gesprek met dorpsoverleg en met de gemeente Pelemaas. Om te kijken of we daaronder een nieuw jeugdhonk kunnen creëren voor Mijl. Maar dat is een ander soort jeugdhonk als wat de Ketter eigenlijk was. Ketter was eigenlijk meer voor, zeker de laatste jaren, meer 14 tot 20, 25. Wat er nu onder gaat gebeuren is eigenlijk dan meer voor de jeugd vanaf 4 jaar bij wijze van spreken tot 13, 14 jaar, zeg maar een beetje. De Binger heeft ook plannen om de bibliotheek die nu op de eerste verdieping is gevestigd naar de begane grond te halen. Dan willen we ook naar de situatie dat wij ook gewoon overdag de horeca open kunnen gaan maken permanent. Dat we gewoon wat meer reuring krijgen in de Binger. Dus daar zijn we nu op dit moment over in gesprek. Kost die ook wel wat geld. Er zit wel weer een stukje in het subsidieverhaal. Dus we hopen dat we daar ook, misschien zeker nog gezien de situatie nu, dat we dat ook op korte termijn kunnen gaan doen. Hoewel de zaal opgeknapt is, zitten evenementen er de komende tijd nog niet in. Kromvoets hoopt dat er snel verandering in komt. Ja, ik hoop dat we misschien begin volgend jaar weer iets kunnen gaan doen in de richting van, dat hoop ik. Hè, maar ik ben ook geen voorspeller, geen profeet. Dat we weer als we weer richting die 100 mensen, zeg maar, in een zaal kunnen, dan kun je wel weer wat doen. Maar in deze situatie op dit moment en ook gezien wat er op dit moment aan de hand is, het ziektebeeld en zo en het aantal besmettingen, is het gewoon niet zinvol, niet wenselijk, niet doen.
wachten tot we weer met 100 mensen aan de gang kunnen en dan moeten we wel weer dingen op gaan pakken.